Kumbakonam is bekend om zijn vele tempels en kloosters. Binnen de stad zijn er ongeveer 188 tempels. De stad kende een grote bloei tijdens de Cholas-dynastie. De naam verwijst naar de oerpot van Brahma, waarin alle zaad van de levende wezens op aarde wordt bewaard. Hier zou Shiva's pijl de kosmische pot verbrijzeld hebben. Adi Kumbeswarar is de oudste aan Shiva gewijde tempel van de stad en werd door de Chola-dynastie in de 7e eeuw gebouwd. Het oudste deel 7e eeuw en dit deel 13e eeuw. En hoe verder we naar binnen gaan, hoe ouder het dus allemaal wordt. Shiva en Parvati hebben, dus een man en vrouw, hebben een danswedstrijd. Maar ze kunnen het zijn alle twee goden natuurlijk, dus ze kunnen alle twee heel erg goed dansen. Dus op een gegeven moment, ze doen allerlei dansposes en ze kunnen het allemaal nadoen van elkaar, dus niemand kan winnen. En dan speelt Shiva een soort van een beetje vals, door hij een danspose heeft waar hij één been helemaal recht omhoog doet. Maar een vrouw kan dat niet doen, want dat zou indecent zijn, dat zou niet proper zijn. Dus dat kan Parvati niet nadoen en daardoor wint Shiva de danswedstrijd met zijn vrouw. Astrologie is uiterst belangrijk voor de Tamil-bevolking. Alles, van huwelijken tot feesten, worden gepland volgens de stand van de sterren. Binnen de tempelmuren zijn er winkeltjes. Net buiten de tempel staat een van de sierwagens welke tijdens festivals door de straten worden gereden. We worden getrakteerd op een lekkere masala chai tea. We bezoeken de Airavatesvara-tempel, het UNESCO-monument van Dharasuram. De tempel werd gebouwd in de 12e eeuw door de Chola-dynastie. Via de Mahadwara wordt de tempel vanuit het oosten betreden. Het poortgebouw wordt bewaakt door Nandi, het rijdier van Shiva. De fijne reliefs en prachtige beelden waarmee de tempel versierd werden, getuigt van het grote vakmanschap van de Chola-beeldhouwers. Het paardenkarretje op het tempelgebouw trekt onmiddellijk de aandacht. De wagen en het wiel zijn zo fijn bewerkt dat ze zelfs de fijnste details bevatten. Zoals in alle tempels worden ook hier nog ceremonieën gehouden. De tempel is gebouwd in de vorm van een ceremoniewagen, zoals ze gebruikt worden tijdens de festivaloptochten. De toren is 24 meter hoog. Rond de mandapam of hoofdgebouw ligt een indrukwekkende zuilengalerij, waar, beschut tegen de felle zon, men een processie kan lopen rond de tempel. Net buiten Tanjore ligt de indrukwekkende Brihadisvara-tempel. Het is een van de grootste hindoeïstische tempelcomplexen ter wereld en is gewijd aan Shiva. De tempel werd gebouwd in het begin van de 11e eeuw, in opdracht van de Chola-koning Rajaraya Chola I. Een enorme monoliet draagt het imposante poortgebouw.
De tempel staat te midden van versterkte muren. Via verschillende indrukwekkende poorten kom je op het plein voor de eigenlijke tempel. Hier staat een groot standbeeld van Nandi, het rijdier van Shiva. De stier is uit één stuk gehouwen. De Vimana of tempeltoren is 66 meter hoog en een van de grootste van zijn soort. De deksteen weegt zo'n 80 ton. Het complex herbergt de mooiste beeldhouwwerken, die getuigen van groots vakmanschap. Nu nog zijn de beelden en reliëfs in uitstekende staat en als stripverhalen beelden ze taferelen uit de Hindoe-mythologie uit. Het bijzondere aan de tempel is dat 's middags de schaduw ervan nooit op de grond valt. Het graniet voor de bouw van de tempel werd uit een groeve 100 kilometer verder aangevoerd. De Cholas waren niet alleen uitstekende bouwmeesters, maar ze waren ook erg bedreven in het gieten van bronzen beelden. In deze werkplaats worden de beelden nog op authentieke wijze gegoten. Eerst wordt een lemen figuur gemaakt. Daarna worden ze ingesmeerd met was en tenslotte in een aarden mal ingepakt. De mal wordt vervolgens in de zon gelegd, waardoor de was smelt en uit de mal loopt. In de vrijgekomen ruimte wordt dan het vloeibare brons gegoten. Veilige werkvoorwaarden stonden niet in zijn arbeidscontract, denk ik. Mandurai, de stad van feesten en tempels. Aan de rand van de stad bezoeken we een bloemenmarkt, waar een gezellige drukte heerst. Voor ons Westerlingen lijkt het één chaos van verkopers. Al wordt er druk gehandeld, de sfeer is gemoedelijk. De stad is gebouwd in de vorm van een lotusbloem. We bezoeken er een groente- en fruitmarkt. Het aanbod is overweldigend. We wandelen door de afdeling waar bananen verkocht worden. Keuze in overvloed. En we ontdekken dat er zelfs rode bananen bestaan.
De stad wordt gedomineerd door de Meenakshi-tempel, waarvan zijn kleurrijke toegangspoorten hoog boven de stad uitsteken. Het straatbeeld wordt overheerst door de imposante poorttorens, gopurams genaamd, van de Meenakshi-tempel. Voor het bezoek aan deze tempel gelden wel heel bijzondere regels. Fototoestellen, noch videocamera's zijn er toegelaten. Maar de smartphone mag dan weer wel. De volgende beelden werden dan ook met een gsm gefilmd. Het complex van de Meenakshi-tempel bestaat uit 2 afzonderlijke tempels. De kleine tempel is gewijd aan Meenakshi, de echtgenote van Shiva, en is alleen voor vrouwen toegankelijk. De grote tempel is gewijd aan Shiva en is alleen voor mannen toegankelijk. Tegen de beide tempels ligt een grote vijver, Potramarai Kulam genoemd. Deze wordt omringd door een kloostergang. Ook is er een hal met 1000 gebeeldhouwde pilaren te vinden. Het complex wordt omringd door een muur met 4 gopurams, waarvan de hoogste meer dan 50 meter hoog is. Binnen de muren zijn er nog eens 8 te vinden. Bij dit beeld, wat staat voor vruchtbaarheid, worden door de vele wanhopige vrouwen offers gebracht. De tempel trekt dagelijks duizenden gelovigen uit heel India. Net buiten de tempel is een overdekte markt, waar de kleermakers hun waren produceren en verkopen. Ze richten zich voornamelijk op de vele pelgrims die op weg zijn naar de tempel. Met de fietsrishka maken we een tour door de volkse buurten van de stad. Het is er gezellig druk en de mensen zijn supervriendelijk. We worden aangeroepen en toegezwaaid. Het heeft tijdens de voorjaarsmoesson niet genoeg geregend en nu staat de rivier Vaidai volledig droog. Madurai is gekend voor zijn uitstekende textielproductie. Talloze kleinschalige ateliers bieden dan ook werk aan de verarmde bevolking. Het doet mij een beetje denken aan hoe het er bij ons ten tijde van priester Daams zijn 19e eeuw aan toe ging. Weg van de Bengaalse vlakten trekken we naar de bergen, de Western Ghats genaamd, waar we de theevelden zullen bezoeken. Het centrum van de thee is het stadje Munnar op 1600 meter hoogte gelegen. De groentenmarkt vormt het hart van het kleine stadje. Op het menu zal geen vis gekozen worden.
De omgeving van Munnar met zijn prachtige theeplantages oogt heel bijzonder. Het theeplukken is nog steeds echte handenarbeid. Al worden de theeblaadjes niet meer echt geplukt, maar knipt men ze met een soort schaar. Het blijft een vrij zware en intensieve aangelegenheid. We wonen een Kalari-Payat-demonstratie bij. Het is een eeuwenoude vechtsport. Het werd en wordt in het zuiden van India beoefend en is gebaseerd op bewegingen die gevonden werden in de dierenwereld. Het gebouw waar deze sport wordt beoefend wordt Kalari genoemd. Thekadi is bekend om de mooiste specerijtuinen van Kerala. Het is eveneens de uitvalsbasis voor het Periyar Tiger Reserve. Het park is een kleine 1000 vierkante kilometer groot en herbergt zeldzame, endemische en bedreigde flora en fauna. Zowel olifanten als tijgers vinden hier hun thuis, al moeten wij het doen met enkele apen en buffels. Door de dichte begroeiing zijn de dieren moeilijk te spotten. Samen met onze ervaren gids maken we een wandeltocht door het park. Hij is niet gewapend, dus zullen er wel geen tijgers in de buurt zijn, toch? Er leven wel degelijk tijgers, al zijn deze krabsporen oud. Een boottochtje mag natuurlijk niet ontbreken. Op de terugweg merken we een zeer grote eekhoorn.